Sommige artiesten verdwijnen nooit werkelijk van het podium. Zelfs wanneer de scheidingwerpers zijn gedoofd, de televisiecamera's niet meer draaien en nieuwe generaties andere idolen hebben gewonnen, blijft er iets achter. Een stem, een beeld, een refrein dat plotseling witty naar de radio klinkt en iemand om met tientallen jaren terug in de tijd brengt. Voor Nederland was Jersey Kaagman zo iemand. Voor de ene generatie was zij de indrukwekkende frontvrouw van Earth and Fire. De vrouw met de heldere, krachtige stemmen die opvallende kleding die in de jaren 70 tussen vrijwel uitsluitend mannelijke rockmuzikanten haar eigen plaats oppeeste. Voor een veel jongere generatie was ze de scherpe, soms gevreesde maar altijd herkenbare vrouw achter de jurytafel van idols. En toen kwam op 6 augustus 2026 het bericht dat een bijzonder, lang hoofdstuk uit de Nederlandse popgeschiedenis definitief was afgesloten. Jersey Kaagman was overleden. Zij was 79 jaar. Volgens het archief van Earth and Fire overleed ze op vrijdag 31 juli 2026. Dennoch meldde enkele dagen later dat haar uitvaart op haar eigen verzoek in besloten kring had plaatsgevonden. Kaagman leed al vele jaren aan de ziekte van Parkinson en had zich in haar laatste levensfase grotendeels uit de openbaarheid teruggetrokken. Maar haar laatste jaren vertellen slechts een deel van het verhaal. Want achter die ziekte zat een vrouw die ooit gewoon secretaresse was. Een meisje uit Den Haag dat in een enorm schoolkoor zong zonder te weten dat haar stem later door miljoenen mensen gehoord zou worden. Een artiest die met Memories en Weekend de top bereikte. Maar vervolgens ontdekte dat beroemdheid ook betekende dat het publiek zich met haar lichaam, haar gezicht en haar privileven bemoeide. En misschien is haar meest aangrijpende verhaal niet eens haar overlijden. Het is de manier waarop een vrouw die ooit volledig heerste over haar bewegingen op het podium, ooit in de liedje geconfronteerd wordt met een ziekte die juist beweging steeds moeilijker maakte. De vrouw die jarenlang wordt bekeken, beoordeeld en besproken, koos er uit in de leek voor om zelf te vertellen wat er werkelijk aan de hand was. Om te begrijpen waarom haar laatste jaren zoveel indruk maken, moeten we daarom terug naar het begin. Naar Den Haag, naar een meisje dat Christina Henriette Kaagman heet. Jersey Kaagman werd op 9 juli 1947 in Den Haag geboren als Christina Henriette Kaagman. De openbare biografieën over haar jeugd zijn opvallend bescheiden. Over haar ouders, eventuele broers of zussen en het dagelijkse gezelsleven is veel minder gepubliceerd dan over haar latere carrière. Wat wel duidelijk is dat muziek al vroeg een plaats in haar leven kreeg. Ze volgde de memes aan het Huygens Lyceum in Voorburg. Daar maakte ze deel uit van een schoolkoor dat volgens het Earth and Fire archief maar liefst 175 leden telde. Tussen al die stemmen moest de jonge Christina nog alles worden wat Nederland later in haar zou herkennen. Zij had nog geen iconisch blauwpak, geen gouden platen, geen cameras, geen miljoenen publiek. Maar ze zong. En daarna sloot ze zich aan bij de schoolband The Rangers. Op 19 september 1964 trad die groep zelfs op tijdens een beatfestival in Duitsland. Daarmee kreeg ze al als tiener een klein voorproefje van een wereld die in Nederland snel groter aan het worden was. Badmuziek, elektrische gitaren, jongeren die hun eigen culturele helden begonnen te kiezen. Toch was een professionele carrière in de popmuziek nog helemaal niet vanzelfsprekend. Kaagman volgde na haar schooltijd een opleiding tot secretaresse en werkte daadwerkelijk in dat beroep. Het is een detail dat gemakkelijk verloren gaat wanneer we alleen naar de latere kijken. Maar juist daardoor kreeg het haar geschiedenis iets herkenbaars. Er was geen rechte weg richting Rome. Er was eerst het gewone leven. Werken, verantwoordelijkheden. Een toekomst die waarschijnlijk veel voorspelbaarder ligt dan de toekomst die wit in de licht op haar wachtte. En er was nog iets wat belangrijk is om te begrijpen. De Nederlandse popcultuur van de jaren 60 en 70 werd grotendeels door mannen gedomineerd. Bands stonden vol mannelijke muzikanten. Managers, producers en organisatoren waren meestal mannen. Een vrouwelijke frontpersoon moest daardoor niet alleen goed kunnen zingen. Ze moest zich ook visueel en persoonlijk sterk genoeg neerzetten om niet naar de achtergrond te verdwijnen. Kaagman bleek daar uitzonderlijk geschikt voor. Later zouden kenners haar herinneren als een stoere vrouw binnen een mannenwereld. Iemand die niet eenvoudig als de koorstuk naast een rockband stond, maar er zelf het gezicht erven werd. Toch kon niemand dat al weten toen ze op kantoor achter een bureau zat. In september 1969 veranderde alles. De Haagse groep Earth and Fire zocht een zangeres. Jersey werd gevraagd. Het was zo'n moment dat achteraf eenvoudig klinkt. Iemand kreeg een telefoontje, gaat naar een repetitie en begint aan een nieuw avontuur. Maar sommige beslissingen werden een leven werkelijk in twee delen. Voor Jersey Kaagman bestond er een leven voor Earth and Fire. En daarna zou niets meer hetzelfde zijn. In september 1969 kwam Jersey Kaagman bij Earth and Fire terecht. Op 11 oktober 1969 stond ze voor het eerst met de groep op het podium in het Fries Ernsum. Het nummer waarmee ze haar debuut maakte was Somebody to Love, bekend van Jefferson Airplane.
Het paist opvallen god bij de richting die Earth and Fire aanvankelijk in slog. De groep was geen simpele hitmachine. Earth and Fire werkte met rock, psychedelische invloeden en later sterk met symfonische en progressieve elementen. In een tijd waren Nederlandse bands als Golden Earring International probeerden door te breken, ontstond rondom Earth and Fire een eigen geluid. En midden daarin stond Journey. Niet als iemand die alleen maar de teksten zong die aan deren haar voorstelden, maar als het herkenbare gezicht en de herkenbare stem van de band. De echte doorbraak liet niet lang op zich wachten. In 1970 verscheen Seasons, geschreven door George Kooijmans van Golden Earring. Het nummer werd de eerste grote hit van Earth and Fire en maakte van Jersey Kaagman plotseling een bekende zangeres. Denk eens aan de snelheid waarmee haar leven veranderde. Een paar maanden eerder werkte ze nog als secretaresse. Nu stond haar stem op de radio. Mensen die haar nooit hadden ontmoet herkenden haar op straat. Fotografen wilden haar vastleggen. Muziekbladen wilden weten wie die opvallende jonge vrouw was. En de successen bleven komen. Ruby is the One, Wild and Exciting, Invitation and Storm and Thunder hielpen Earth and Fire een vaste plaats te geven in de Nederlandse hitwereld. De eerste 8 singles van de groep vormden een uitzonderlijk sterke reeks successen, waarbij Earth and Fire zich niet beperkte tot een eenvoudige muzikale formule. Journey moest ondertussen leren omgaan met een vak waarvoor nauwelijks een handleiding bestond. Optreden betekende reizen. Reizen betekende wachten. Een hit betekende dat er onmiddellijk een volgende moest komen. En iedere nieuwe plaat wordt vergeleken met wat daarvoor succesvol was geweest. Juist daarin bleek de samenwerking binnen Earth and Fire sterk. De band veranderde muzikaal door de jaren heen, terwijl Kaagmans heldere zangstem een constante factor bleef. Van progressieve en symfonische rock verschoof de groep uit in de liedjes steeds verder richting toegankelijkere popmuziek. Wat Journey bovendien onderscheidde was haar uitstraling. Ze begreep vroeg dat popmuziek niet alleen wordt gehoord. Popmuziek wordt ook gezien. Kleding, houding, beweging en mysterie konden een optreden bijna net zo memorabel maken als een melodie. Kaagman gebruikte die visuele kant zonder haar identiteit als zangeres te verliezen. Dat zou haar later een van de meest herkenbare Nederlandse vrouwelijke popsterren van haar generatie maken. Maar eerst moest de band nog laten zien hoe hoog het werkelijk kon gaan. In 1972 kwam dat moment, met een lied dat toepasselijk genoeg Memories heet. In 1972 bereikte Earth and Fire met Memories de eerste plaats in Nederland. Voor Jersey Kaagman was het de bevestiging dat Seasons geen teufelstreffer was geweest. Earth and Fire hoorde inmiddels bij de grote namen van de Nederlandse popmuziek. Volgens Boomcultuur zouden Our Memories als later weekend number 1 hits worden. De groep bleef experimenteren. Albums en singles bewogen tussen symfonische rock, progressive muziek en pop. Journey groeide ondertussen uit tot het vaste visuele middelpunt. Haar stem was helder en direct herkenbaar. Haar kleding werd steeds gewagder. En haar aanwezigheid op televisie past perfect bij het tijdperk van programma's als Top Up waarin een optreden genoeg kon zien om een artiest voor jaren in het collectief geheugen te verankeren. Het absoluut commerciële hoogtepunt kwam in 1979. Het nummer heet Weekend. De muziek was toegankelijker dan veel van het vroegere werk van Earth and Fire en precies daardoor bereikte de band een enorm publiek. Weekend werd niet alleen in Nederland een grote hit, maar vond ook buiten de landsgrenzen succes. Maar wie vandaag ook de beelden van Weekend bekijkt, herinnert zich waarschijnlijk niet alleen het nummer. Hier is dat pak, dat beroemde, strak aansluitende blauwe kostuum. In de ogen van nu lijkt het misschien gewoon een opvallende podiumoutfit. Eind jaren 70 zorgde het voor veel meer opschudding. Het was futuristisch. Uitgehend en voor Nederlandse televisiebegrippen bijzonder gewaagd. Het kledingstuk werd uit in de league zo verbonden met de Nederlandse popgeschiedenis dat het in plaats kreeg beachbeelden geluid. Daarmee werd duidelijk wat Jersey Kaagman inmiddels vertegenwoordigde. Zij was niet alleen zangeres. Zij was een stijlikoen. Een vrouw die in een door mannen gedomineerde rockwereld niet probeerde onzichtbaar te worden, maar juist haar vrouwelijkheid gebruikte als onderdeel van haar podiumidentiteit. Dat had een prijs, maar daar zou ze pas later volledig mee worden geconfronteerd. Op het hoogtepunt zag het publiek vooral de glamour. De televisieoptredens, de platen, de reizen, de foto's, de internationale belangstelling. En toch bleef succes in de muziekwereld zelden stabiel. Muzikale trends veranderden razendsnel. De symfonische rock waarmee Earth and Fire groeit, was geworden verloren terrein. Disco, new wave en nieuwe vormen van pop veranderden de hitlijsten. De band paste zich regelmatig aan, maar de magie van de grote jaren 70 was moeilijk permanent vast te houden. In 1983 viel Earth and Fire uiteen. Voor Journey betekende dat niet dat haar carrière onmiddellijk stopte. Ze maakte de soloalbums Made on Earth in 1984 en Rune in 1987. Die projecten bereikten echter niet het enorme succes van haar jaren met Earth and Fire. In 1987 volgde nog een comeback van de band. Maar Journey bleek jetzt te bezitten wat misschien nog waardevoller was dan een succesvolle band. Ze kon zichzelf opnieuw uitvinden. Toen de hits minder werden, verdween ze niet. Ze veranderde van rol. Van artiest naar bestuurder.
Van degene die on de contract stond naar iemand die wilde mee praten over de rechten van artiesten. Van vrouw voor de microfoon naar vrouw die achter de schermen in vloed probeerde wit te weffenen. En tientallen jaren later zou ze zelfs opnieuw in televisie persoonlijkheid worden. Haar eerste Rome was voorbeeld. Haar publieke leven nog lang niet. Rome geeft iemand een podium. Maar het geeft het publiek soms ook het gevoel dat alles over die persoon bespreekbaar is. Bij Jersey Kaagman draaide die aandacht op wel een vak om haar uiterlijk. Haar stem had haar beroemd gemaakt, maar haar kleding, lichaam en uitstraling werden bijna even uitvoerig besproken. In 1983, het jaar waarin Earth and Fire uiteenviel, poseerde ze voor de eerste Nederlandse editie van Playboy. 25 jaar later verscheen ze opnieuw in het blad. Voor sommigen bevestigde dat haar status als sekssymbool, maar het laat tegelijkertijd zien hoe ingewikkeld haar publieke positie was. Een mannelijke rockster kon ouder worden en vooral worden beoordeeld op zijn muziek. Bij vrouwelijke artiesten bleef het lichaam vaak onderdeel van het gesprek. Journey zou dat later op een veel pijnlijkere manier ervaren. Na haar actieve periode als popzangeres koos ze ondertussen voor invloed achter de schermen. In 1987 werd ze voorzitter van BV Pop, de belangenorganisatie voor popmuzikanten. In de jaren 90 werkte ze als PR-manager bij Radio Noordzee en in november 2000 werd ze directeur van Stichting Economus, later Boomer Culture. Daarmee veranderde haar betekenis voor de Nederlandse muziek. Ze hoefde niet langer zelf in de hitparade te staan om invloed te hebben. Ze zette zich onder andere in voor auteursrechten, de positie van Nederlandse muziek en betere omstandigheden voor makers. Boomer Culture benadrukte na haar overlijden dat haar werk achter de schermen minstens zo belangrijk was als haar carrière voor de microfoon. Maar juist, toen velen misschien dachten dat Jersey Kaagman vooral tot de geschiedenis van de jaren 70 behoorde, gebeurde iets onverwachts. In 2002 verscheen ze op televisie in Idols. En plotseling kende heel Nederland haar opnieuw. Niet met een microfoon, maar achter een jurytafel. Het programma werd een kijkers fenomeen. Het eerste seizoen trok volgens de NOS gemiddeld ongeveer 3,7 miljoen kijkers en meer dan 5 miljoen mensen zagen de finale. Journey zat midden in dat enorme mediaspectakel. Daarmee kwam ook de hardste kant van beruimdheid terug. Kandidaten werden beoordeeld, maar de juryleden zelf net zo goed. Journey kreeg kritiek op haar strenge beoordelingen. En vervolgens begon het publiek ook haar gezicht te analyseren. Waarom leek haar mimiek zo strak? Had ze cosmetische ingrepen laten doen? Was het botox? De speculaties lekken op dat moment misschien slechts onderdeel van de gebruikelijke showbizroddel. Jaren later zouden ze ineens bijzonder pijnlijk blikken. Want achter die veranderende gezichtsuitdrukking zat een werkelijkheid die vrijwel niemand kende. Zelfs Journey had aanvankelijk niet volledig begrepen wat haar lichaam haar probeerde te vertellen. Achter het publieke beeld van Jersey Kaagman bevond zich een relatie die bijna een halve eeuw zou duren. Haar partner was Bert Reuter. Reuter was zelf een gerespecteerd bassist. Hij speelde onder meer bij Focus en werd later ook lid van Earth and Fire. Journey en Bert waren sinds 1974 samen. Reuter maakte vanaf 1978 deel uit van Earth and Fire. Dat betekende dat muziek nooit slechts iets was wat een van hen beiden juist deed. Muziek zat midden in hun relatie. Ze kenden de onzekerheid van het vak. Ze begrepen tournees, studio's, successen en teleurstellingen zonder dat die wereld aan de ander uitgelegd hoefde te worden. Toen Earth and Fire opviel en Journey solo verder ging, werkte Reuter eveneens met haar samen. En toen de spotlights langzaam minder fel werden, bleef hun band bestaan. Het is verleidelijk om één relatie van bijna 50 jaar achteraf als één perfecte liefdesgeschiedenis te beschrijven. Maar daar weten buitenstaanders uiteindelijk te weinig van. Wat wel duidelijk werd, is hoe belangrijk Bert voor Journey werd toen haar gezondheid achteruit ging. Nadat bij haar Parkinson was vastgesteld, nam hij steeds meer ondersteuning op zich. In een interview uit 2016 maakte Journey duidelijk hoe afhankelijk haar dagelijkse leven inmiddels van die steun was geworden. Ze was toen al dat zelfstandig thuis blijven zonder Bert waarschijnlijk niet mogelijk zou zijn. Dat maakt wat vervolgens gebeurde bijzonder hard, want die chronische ziekte verandert niet alleen het leven van degene die ziek is. Ze verandert ook in relatie. De rollen verschuiven. Een geliefde wordt deels verzorger. Spontane uitstapjes worden moeilijker. Dingen die vroeger vanzelfsprekend waren, moeten ineens gepland worden. En de toekomst krijgt een onzekerheid die geen carrièreplanning kan oplossen. Journey trok zich steeds verder terug uit het openbare leven. Haar wereld werd kleiner. Maar Bert was er, tot hij er niet meer was. In maart 2022 overleed Bert Reuter op 75-jarige leeftijd. Daarmee verloor Journey niet alleen een bekende muzikant uit haar vroegere professionele leven, maar de man met wie ze sinds 1974 haar leven had gedeeld. Het verlies moet dus te zwaarder zijn geweest omdat Journey op dat moment zelf al jarenlang met Parkinson leefde. De vrouw die ooit in zaal met een blik kon domineren, had inmiddels steeds meer hulp nodig. De vrouw die vroeger van podium naar podium reisde,
leider in veel stiller bestaan, en de persoon die zo lang naast haar had gestaan viel weg. Toch waren mensen die haar bleven bezoeken, en herinneren aan wat zich had betekend. Vrienden, muzikanten, collega's, fans. In Augustus 2023 kreeg ze nog een Lifetime Achievement Award, uitgereikt door gitarist Jersey Kaagman. De onderscheiding was bedoeld als erkenning van zowel haar muzikale carrière als haar inzet voor de belangen van popmuzikanten. Misschien was juist dat belangrijk. Niet wachten tot iemand er niet meer is, maar zeggen wat iemand betekend heeft terwijl die persoon het nog kan horen. Voor Journey kwam die erkenning in een periode waarin haar lichaam steeds minder mee werkte, en dat brengt ons bij de gebeurtenis die haar laatste levenshoofdstuk bepaalde. Het grote keerpunt in het latere leven van Jersey Kaagman was geen showbiz schandaal. Het was een diagnose, de ziekte van Parkinson. In oktober 2012 maakte Jersey openbaar dat ze aan Parkinson leed. Volgens Benvara had ze haar ziekte al enkele jaren voor de buitenwereld verborgen gehouden voordat ze besloot erover te spreken. Die onthulling veranderde achteraf de betekenis van beelden die miljoenen Nederlanders van haar kenden. Tijdens Idols was namelijk veel gesproken over haar gezicht. Kijkers zagen in Steve soms bijna onbewegelijke mimiek. Er ontstonden verhalen dat Jersey botox gebruikte. Mensen maakten opmerkingen. Media speculeerden. Maar toen de diagnose bekend werd, bleek dat de werkelijkheid veel ernstiger was. De strakke gezichtsuitdrukking die door buitenstaanders aan cosmetische behandelingen was toegeschreven, hing samen met verschijnselen van Parkinson. Het moet moeilijk zijn geweest. Jarenlang was Jersey beoordeeld op haar uiterlijk. Eerst als jonge vrouwelijke rockster, later als vrouw op televisie. En toen haar lichaam door een ziekte begon te veranderen, werd dat aanvankelijk geïnterpreteerd alsof het een cosmetische keuze was. Na haar onthulling liet Kaagman dan ook duidelijk merken dat de opmerkingen haar geraakt hadden. Ze vond dat mensen die zo gemakkelijk over botox hadden geoordeeld wel iets recht te zetten hadden. Maar ze koos niet uitsluiten voor bullshit. Ze besloot haar bekendheid opnieuw te gebruiken. Dit keer niet om een plat te verkopen. Niet om kandidaten te beoordelen. Niet om een organisatie te leiden. Maar om andere mensen met Parkinson het gevoel te geven dat ze zich niet hoefden te verbergen. In het interview waarin ze haar ziekte openbaar maakte, benadrukte ze dat ze juist door openheid een voorbeeld en steun voor anderen wilde zijn. Dat besluit zegt veel over haar. Want ziekte ontneemt mensen vaak controle. Jersey kon niet bepalen dat Parkinson haar getroffen had. Ze kon niet bepalen hoe snel de aandoening zich zou ontwikkelen. Maar ze kon wel bepalen wanneer zich haar eigen verhaal vertelde. En hoe. De jaren daarna werd haar aanwezigheid in de media steeds zeldzamer. In 2016 vertelde ze dat haar toestand per dag kon verschillen. Birthright was toen essentieel voor haar mogelijkheid om zo zelfstandig mogelijk te leven. Het contrast met haar vroegere carrière kon nauwelijks groter zijn. Wie de uitbeelden bekijkt, ziet een vrouw die over een podium beweegt in strak gesneden kostuums, haar lichaam volledig onderdeel maken van een optreden. Parkinson raakt juist beweging. Spieren worden stiever, handelingen vertragen. Ook mimiek en spreken kunnen steeds moeilijker worden. Bij Jersey werd communiceren in haar laatste levensfase inderdaad lastiger. Oud-idols collega Henk-Jan Smits vertelde na haar overlijden dat praten door haar ziekte steeds moeilijker was geworden, al waren haar humor en scherpte volgens hem lang aanwezig gebleven. Daar zit misschien de bitterste tegenstelling van haar leven. De artiest die bekend wordt doordat ze zichtbaar was, wordt steeds minder zichtbaar. De vrouw die beroemd wordt met haar stem kreeg meer moeite met praten. De performer die in de jaren 70 lichamelijke vrijheid uitstraalde, raakte steeds sterker begrensd door haar eigen lichaam. Maar haar identiteit was groter dan haar ziekte. En zelfs toen optreden onmogelijk was geworden, bleven anderen ervoor zorgen dat haar naam niet verdween. Na 2012 zag het publiek Jersey Kaagman steeds minder. Geen groot comeback. Geen poging om koste wat kost in de schijnwerpers te blijven. Haar leven werd rustiger en meer afgeschermd. Er kwamen nog onderscheidingen en eerbetonen. Maar haar gezondheid bepaalde in toenemend de mate wat mogelijk was. In 2015 werd ze erelid van Boemastemra. Een jaar later ontving ze de Hans Kosterman-prijs voor haar jarenlange inzet voor de auteursrechten van muzikanten. In 2023 volgde opnieuw een Lifetime Achievement Award. Het zijn prijzen die iets opwellends laten zien. Jersey werd niet uitsluitend geared voor weekend. Niet alleen voor het blauwe pak. Niet alleen omdat ze ooit miljoenen kijkers trok met idols. De Nederlandse muziekwereld bleef haar ook erkennen voor het werk dat veel minder zichtbaar was geweest. Het verdedigen van makers en hun rechten. Ondertussen werd haar gezondheid kwetsbaarder. In 2024 wordt gemeld dat ze te ziek was om persoonlijk aanwezig te zijn bij een eerbetoon aan Earth and Fire. Ze wordt snel moe en intensieve zorg was noodzakelijk geworden. Toch bleef de waardering groeien. Rond haar 79e verjaardag op 9 juli 2026 wordt opnieuw gewerkt aan een bijzonder eerbetoon met bijdragen van fans en betrokkenen. Het idee erachter was eenvoudig maar aangrijpend. Waardering moet iemand eigenlijk ontvangen zolang die persoon er nog is. Slechts enkele weken later kwam het einde.
Op vrijdag 31 juli 2026 overleed Jersey Kaagman op 79-jarige leeftijd. Het Earth and Fire Archive vermeldt dat zich overleed aan de gevolgen van Parkinson. Het nieuws wordt op 6 augustus breed bekend. Diezelfde dag meldde de NOS dat haar uitvaart volgens haar wens in besloten kring had plaatsgevonden. Geen groot publiek afscheid. Geen laatste show. Geen cameras die een definitief slotaccord moesten vastleggen. Misschien past dat witendelijk juist bij haar laatste levensjaren. De jonge Jersey had die aandacht niet geschuwd. De oude Jersey koos steeds meer voor rust. Wat resteerde waren de opnames. De platen. De mensen die haar persoonlijk hadden gekend. En miljoenen herinneringen die plotseling weer bovenkwamen zodra Weekend of Memories op de radio klonk. Wie de nalatenschap van Jersey Kaagman uitsluitend meet aan plattenverkoop, mist een groot deel van haar betekenis. Natuurlijk zien er de liedjes, Seasons, Memories, Maybe Tomorrow, Maybe Tonight, Weekend. Zij vormen samen één soundtrack. Van één periode. Waarin Nederlandse popmuziek, zelfbewuster, woorden steeds, nadrukkelijker probeerde mee te tellen buiten de eigen landsgrenzen. Maar Jersey vertegenwoordigde ook iets anders. Ze liet zien dat een vrouw in een rockband niet noodzakelijk een figurant hoefde te zien. Ze kon het middelpunt zien, het beeld bepalen, de stem bepalen, de stijl bepalen. Muziekkenners herinnerden haar, naar haar dood, dan ook nadrukkelijk, als een krachtige vrouw in een destijds overwegend mannelijke rockwereld. Daar kwam haar werk achter de Sherman-Bridge. Als voorzitter van BV Pop, PR-manager en later directeur van Economist Boomer Culture zette ze zich jarenlang in voor Nederlandse makers. Bij haar afscheid in 2009 werd ze voor die verdiensten benoemd tot ridder in de Orde van Oranje Nassau. Boomer Culture stelde na haar overlijden zelfs dat Nederlandse schrijvers, componisten en uitvoerende artiesten haar veel verschuldigd zijn vanwege de manier waarop zich voor hun positie heeft ingezet. En dan is er nog haar derde leven in de publieke belangstelling. Idols. Daardoor leerden jongeren die nog niet eens geboren waren to een weekend bovenaan de hitlisten stonden ineens Jersey Kaagman kennen. Voor hen was ze niet de glamoureuze rockzangeres uit 1979. Ze was Jersey van de jury. Streng, scherp, herkenbaar. Daarmee overbrugde ze iets wat weinig artiesten lukt. Meerdere generaties kenden haar om compleet verschillende redenen. En tenslotte is er haar openheid over Parkinson. Misschien was dat geen artistieke prestatie. Maar menselijk gezien behoort het wel degelijk tot haar nalatenschap. Want achteraf kreeg haar verhaal een bredere betekenis. Het liet zien hoe gemakkelijk mensen een oordeel vormen op basis van iemands uiterlijk zonder te weten wat er werkelijk speelt. Een strak gezicht werd een onderwerp van spot en roddel. Later bleek er zekte achter te zitten. Die geschiedenis maakt haar verhaal onverwacht actueel. Niet alles wat we aan een beroemd persoon denken te zien, begrijpen we ook. En misschien verdient niemand dat zich een ziekte eerst tot entertainment wordt gemaakt voordat de waarheid bekend is. Wat gebeurde er uiteindelijk met Jersey Kaagman op 79-jarige leeftijd? Het feitelijke antwoord is kort. Na een jarenlang leven met Parkinson overleed ze op 31 juli 2026. Enkele dagen later nam Nederland kennis van haar dood. Haar afscheid van volgens haar eigen wens buiten de grote publieke schijnwerpers plaats. Maar in mensenleven past nooit volledig in zo'n antwoord. Jersey Kaagman was het meisje uit het schoolkoor. De secretaris die in kans kreeg bij een band. De jonge vrouw die het podium betrad en niet meer over het hoofd kon worden gezien. De zangeres van Memories en Weekend. Het stillekoen in dat onvergetelijke blauwe pak. De partner van Bert Reiter. De bestuurder die opkwam voor muzikanten. Het jurylid voor wie miljoenen mensen hun televisie aanzetten. En uiteindelijk ook de vrouw die ervoor koos op een leek te vertellen dat achter haar veranderende gezicht geen ijdelheid maar Parkinson schulging. Misschien is dat waarom haar verhaal zoveel verder gaat dan nostalgie. Het gaat over hoe snel succes voorbij kan gaan. Over hoe een mens verschillende levens binnen een leven kan leiden. Over liefde die tientallen jaren meegaat. Over een lichaam dat uiteindelijk niet meer doet wat je wilt. En over de vreemde manier waarop muziek juist blijft bestaan wanneer de mensen die haar maakten er niet meer zijn. Wanneer Weekend opnieuw klinkt is Jersey even terug. Niet als patient. Niet als oude vrouw. Niet als iemand om wie geroed moet worden. Maar zoals miljoenen mensen haar voor het eerst zagen. Vooraan op het podium. Zelfverzekerd. Opvallend en volledig in haar element. Hoe herinnert u zich Jersey Kaagman het liefst? Als frontvrouw van Earth and Fire? Als streng jurylid van Idols? Of juist als de vrouw die zich achter de Sherman jarenlang inzette voor Nederlandse muzikanten? Laat uw herinnering of favoriete lied van Jersey achter in de reacties. En als u vaker bijzondere verhalen wilt horen over de sterren die de Nederlandse muziek en televisiegeschiedenis hebben gevormd, abonneer u dan op het kanaal en activeer het belletje. Zo mist u geen van onze volgende portretten, herinneringen en verhalen over artiesten die misschien uit beeld zijn verdwijnen, maar er nooit werkelijk uit ons collectief geheugen.